Zoals blijkt uit tal van politieke, topografische en historische vragen bij de slimste mens, wat toch op zichzelf al niet erg op een erg hoog niveau opereert. Maar nu de Madonna. Dus ik denk, ik ga ervoor zitten. Want het concert wat ze in Milaan zou geven, zou ook worden uitgezonden. En verdomd, daar was Madonna aan, die zong en danste. Ik vond dat dansen waardeloos wat ze deed. Ik weet niks van dansen, maar het maakt op mij een weinig overtuigende indruk. En ik vond haar als zangeres ook bijzonder matig. Echt bijzonder matig. En wat baseer je dat op dan? Op mijn persoonlijke smaak. Ja, zullen we dat even zeggen. Er zijn dingen die vind je geweldig. En er zijn dingen die... Ik zag laatst twee dingen voorkomen toevallig op YouTube. Ik had heel iets anders opgezocht. En dat was overweldigend. De tranen sprongen mij in de ogen. En dat je denkt, god, het is een waardeloos medium in het algemeen. Maar dit is toch geweldig dat ik dit gezien heb. Was het weer pianomuziek? Nee, het was een fantastische scène. Je ziet een plein in een Europese stad. Duidelijk een wat oudere Europese stad. En er lopen mensen heen en weer enzovoort. En er staat één eenzame muzikant met een hoedje voor zich op de rond. En dan komt een klein meisje aan en dat doet, weet ik veel, een stuiver in die hoed. En dan begint die muzikant, die begint te spelen. Het is duidelijk wat hij gaat spelen, Beethoven. Alle mensen weer de broeder, dat zet hij in. En dan komt er uit een deur aan de overkant komt een mevrouw, ik geloof met een cello, en die gaat naast hem staan. En stuk voor stuk voor stuk ontstaat eigenlijk een orkest wat de negende van Beethoven gaat spelen, waar alle mensen weer de broeder een onderdeel van is, zoals algemeen bekend is. Nou ja, misschien niet algemeen, maar goed, bekend genoeg, laten we het zo zeggen. En dat is gefilmd ook met aandacht voor de mensen die daarnaar luisteren. En dat is ook vooral bij de kinderen, het is een overweldigend filmpje. Je bent in 10 minuten is het klaar en dan goed wordt er geapplaudisseerd enzovoort. Ik denk, goh, wat leuk. Toen stond er nog een ander filmpje onder. Wat ik ook geweldig vond, was een man in zo'n leren jasje, een beetje een blitse gozer, zal ik maar zeggen. En die wandelt door een stationshal en waar zo'n piano staat. Hij gaat op die piano zitten, achter die piano zitten. Hij doet een beetje ping-pong-pong op die piano. En hij speelt vervolgens boogie-woogie op een verbijsterende manier, kan het niet anders zeggen. Dat blijkt een onderdeel te zijn van een documentaire over mensen die op stations achter de piano gaan zitten. Wat die dan voortbrengen. Wat ook weer ontzettend leuk is, omdat daar je ziet hoe die muziek in zo'n eigenlijk... een armatierige setting, om het maar even zo te zeggen. Het is weer wat anders dan het concertgebouw. Fantastisch functioneert. En hoe ook kinderen reageren, jongen. Nou ja, kortom, ik dacht, YouTube is nog ergens goed voor. En het emotioneerde je dus? Enorm. Ja. Nou, vooral dus dat alle mensen weer de broeder. Dat was, moet je eens naar kijken. Moet iedereen naar kijken. Zet u maar even de podcast 10 minuten uit en kijkt u even naar dat. Dat is een fantastische scène. En heeft natuurlijk toch te maken ook met smaak natuurlijk. Hè? Want het emotioneert jou en anderen zullen zeggen, ik vind er geen reden aan. Die kijkt dan maar naar Boogie Woogie, ook leuk. Ja. Kan ook emotioneren. Ja. Nog even één ding over dingen die je niet weet. Er zijn natuurlijk mensen die zeggen, ja Maarten, ik kan het toch allemaal opzoeken. En we hebben straks kunstmatige intelligentie. Ja, dat is een bekende misvatting dat ze het op gaan zoeken. De kwestie is dat als je er niks van af weet, dat je het ook heel moeilijk op kan zoeken. Hoe meer je ervan af weet, hoe makkelijker opzoeken is. Want dan begrijp je eerst begin je met één term. Delta werken, maar je wilt eigenlijk iets specifieks weten. En nou ja, als je iets meer van de delta werken weet, dan weet je tenslotte ook wel hoe je, weet ik veel, een van die bruggen kunt opzoeken die ze daarvoor gebouwd hebben. Of wanneer het geïnitieerd is, of wat de basisideeën zijn enzovoort. Hoe meer je weet, hoe meer je op kunt zoeken. Sterker nog, hoe meer je weet, hoe makkelijker het is om nieuwe dingen te onthouden. Je moet het weten eigenlijk zien als een hele grote garderobe met haakjes. Hè? Hoe meer haakjes je hebt iets nieuws geleerd. We hebben ook in mijn garderobe is ook een negatieve afdeling. Dus daar is ook een haakje Madonna. Daar hangt Madonna. Waardeloos. Schromelijk overschat. Ja, briljant, een briljante verkoopster van haar eigen beperkte talenten. Dat wil ik nog wat toegeven. En wel nog steeds actueel, want ze weet nog steeds te shockeren. Nou, ik heb laatst een foto van haar gezien. Actueel, ook wat die vrouw zichzelf heeft aangedaan. Het is verschrikkelijk. Qua lichaam bedoel je? Ja.
Verschrikkelijk, ja. Gewoon. Ja.